Het defensiepersoneel moet competent gemaakt worden om elk job te kunnen klaren. Dit benadrukte defensieminister Krishna Kumari Mathura vandaag bij het openingscollege van het Instituut voor Defensieopleidingen, IDO. Volgens de bewindsvrouw moet elk individu binnen de organisatie zijn plaats innemen en zijn verantwoordelijkheid kennen. En natuurlijk, wij als organisatie, wij proberen binnen onze mogelijkheden opleidingen te geven, te organiseren, want deze kennis is hele specialistische kennis. Ja? Kennis van de defensie, kennis van hoe we beschermen, de strategieën. Het is heel specifiek. Het is niet te koop elders in dit land. Dus je bent afhankelijk van je partners, je buitenlandse partners. En ik moet ook direct dan mijn erkentelijkheid uitspreken over de partners met wie we samenwerken en die ons altijd hebben ondersteund met opleidingen en trainingen. Mathura zegt dat IDO tot nu toe ongeveer 24 opleidingen heeft georganiseerd, waarbij 418 mensen de opleidingen hebben doorlopen. Legerbevelhebber Werner Kiwasen wil dat stilgestaan wordt bij de bijzondere rol van IDO. We moeten natuurlijk niet alleen denken in termen van onze oorlogstaat, maar er gebeurt heel veel daarbuiten, waar ook onze ondersteuning vereist is. IDO moet de voorstellingen ondersteunen. In het bijzonder moet IDO op capaciteiten gebaseerde vaardigheden gaan werken, zoals de command and control, communicatie, cyber, alle aspecten bij de mobiliteit en manoeuvres, inlichtingen, systemen. Verder, de opleidingen en trainingen dienen dat ze relevant mogelijk ingericht moeten zijn. Want wat nu doctrine is, verandert morgen. En daar moeten we steeds achter zitten om na te gaan wat de toekomstige taken zijn. Kiwasen kijkt verder uit naar de academische opleiding voor officieren die volgend jaar start. Met deze cursus zal een inhaalslag gemaakt worden om meer ambtenaren te brengen naar het niveau van methodisch aanpak van toekomstige dreigingen.